In de voorjaarsvakantie wordt er in de regio alle jaren activiteiten organiseren om de band te vernieuwen. In het Observeum in Burgum wienen ze daarom dwaande met bijzondere stjen. Nou, eigenlijk om de interesse aan te wakkeren bij ben voor de natuur, voor de dingen om hun heen. Dat ik een stien een heel verhaal hakken. Daar hebben we de geologische afdeling en daar is dus zien dat die stien helemaal uit Scandinavië heen kwam bij mij de ijstijden. Daar krijg je een idee van hoe ontstaat alles, hoe is het landschap ontstaan. Alles wat erin leeft. Het is een hele mooie hobby. Het krijgt een oren kijk op de wereld, vind ik zelf. Wat heb je daar? Nou, ik heb een vuursteen gevonden in het zand in deze museum. Ik ga ze mee naar huis nemen en dan op een mooi plekje neerleggen. Ook in Walterswoord is er een activiteit organiseren. De band koen hier rafat in de gymzaal van het dorp en ze hoeven haar zeker net te vervelen. Je kan klimmen, klauteren, springen, badmintonnen, we gaan gooien, mikken. Nou, eigenlijk heel veel verschillende dingen. Ben vindt het nou superleuk. Heel veel band die het echt net naar huis willen. Die het echt zo leuk vinden. Dat ze gewoon heel graag nog een keer willen of willen blijven. Waar het net van stjen of gym houdt, koetelaan in de terp van Hegebeintem, deed alles in de tekenstier van de oudheid. Er wie van alles te dwaan, maar één onderdeel wie favoriet. Vooral het kleien wordt erg leuk gevonden. Ook de andere dingen worden veel gedaan, maar er worden vooral heel veel amuletten gemaakt. En dat is heel leuk om te zien hoe creatief kinderen zijn en hoe ze ook hun eigen draaier aangeven. Dat is erg leuk. Maar het is vooral kennis laten maken met geschiedenis, met archeologie en op een leuke, levendige manier. Waarmee het wat levender wordt dan met alleen maar een statige expositie waar je alleen maar naar kijken kunt.